uit Sleert oorspronkelijk, maar we zijn Joert en een dag in Dokkum en we genieten ontzettend van Dokkum. Hoi Heidemem! Bart van der Zand, hij is Joert Jeddy. Hij had de hele foodmaat georganiseerd. Bart, namens Knabbel en Babbel, jongen. Fantastisch. Hartstikke gefeliciteerd met deze dag. Het is een geweldig evenement. Het is hier prachtig. Ik doe de groeten aan mijn ouders. En ik doe de groetjes, ik aan mijn ouders en de rest van mijn familie. Nou, we wonen de groet nemen van de Sil, aan Ariane en Johannes en Martin Jan en Bella natuurlijk. Hoi! Groeten uit Dokkum! Hoi Paak en Beppe! We genieten hier van Dokkum. We komen uit Canada. En we zijn hier bij vakantie. En we genieten ontzettend. Het is een geweldige stad. Wij komen uit de stad Sleert, maar hier is het super gezellig. Ik ben Hendrik en ik doe de groeten aan mijn ouders. Ik ben Pieter en ik doe de groetjes aan mijn broer Jarno. Ik ben Matthijs en ik doe de groeten aan mijn Paak en Beppe. Ik doe de groeten aan alle mooie vrouwen van Dokkum. Het is gewoon een heel mooi weekend. Dokkum doet het, hè? Jazeker. Het is hier geweldig in Dokkum. En ik doe de groetjes aan iedereen. Ik wil even de groeten aan mijn vrouw, want ja, ik heb me al 3 dagen gemist. Dus vanwege de organisatie. Dus nou ja, hier bij de groetjes. Het is hier fantastisch. Ik wil de groeten doen aan iedereen in Dokkum. Het is hier geweldig in Dokkum. En we doen de groeten aan iedereen. Het is ook mooi waar. En de bootjes binnen zo mooi en de luchten zijn mooi en we genieten ervan. De groeten aan Paak en Beppe! Wij vinden het hier fantastisch in Dokkum. En ik zou zeggen, deur gaan ze. En we doen de groeten aan ons mem. Joehoe! Doei! Wij doen de groeten doen aan ons gezin. Wij zijn nu even gezellig in Dokkum, waar we altijd gewoond hebben. En we vonden het reuze gezellig. Nou, de groetjes aan mijn moeder. Nou, bij deze de groeten aan Cora Sitske. vanuit het mooie Dokkum. De groetjes aan de familie Scholten. Ja. Hele familie en de familie De Waal. Ik doe de groeten aan mijn Beppe. Ik doe de groeten aan mijn Paken. En die wij in dan woord. We vinden het schitterend in Dokkum. En we doen de groeten aan de balbar. Ik ben Anna en ik doe de groeten aan mijn vader en moeder uit Dokkum. Ik doe de groeten, iedereen uit Dokkum de groeten. De groeten aan meester Ronald en meester Henk. En de groeten aan mijn mem. En de groeten aan mijn mem. We doen de groeten even. Gewoon heel Dokkum en omkring. Gewoon om dat kind. Had ik er al 2 dagen, hoor.